Haha. Vrienden, vriendinnen. Jawel, mijn pakketje is aangekomen. Ik heb iets besteld vorige week. Ik heb ietsje langer moeten wachten, omdat hetgeen wat ik besteld had nog niet binnen was. Maar het is eindelijk binnen. En als je wilt weten wat het is, dan zullen we nog even moeten wachten, want dat wordt een ander filmpje. Ja, maar ik wilde het al even laten zien dat ik iets had. Je mag altijd raden in de commentaren beneden natuurlijk. Als je graag wil gokken wat ik heb gekocht, zet het beneden in de commentaren. En dan zal ik antwoorden met warm, koud, koud, kouder, warm, warmer. Voilà. Wij gaan ondertussen nog verder op reis in Amerika en we gaan nu naar Las Vegas. Jawel. Zo, we zijn onderweg van LA naar Las Vegas. Een tripje van 400 en zoveel kilometers, even ver als bijna van Antwerpen naar Parijs. Lekker chill rijden door de woestijn met prachtige zonsondergang en een toch wel speciaal landschap om door te rijden. Heel relaxed. Je zal ook merken, naarmate je dichter tegen Las Vegas komt, stijgt de temperatuur van je thermometer enorm. Er is zelfs een tankstation als je daar onderweg stopt en je stapt uit, heb je het gevoel alsof dat ze met een haardroger op je gezicht staan te blazen. Zo'n verschil is het. Ondertussen zijn we in Las Vegas aangekomen. Las Vegas op zijn mooist 's avonds wanneer de verlichting allemaal brandt. Zoals je ook een stukje kan zien. We gaan hier direct de autosnelweg af met aan de linkerkant het gigantische Caesars Palace Hotel Resort. Voilà. En rechts is de Bellagio met de beroemde fonteinen. Buffet van ons hotel, de Monte Carlo in Las Vegas, Monte Carlo Hotel. En zoals je kunt zien, dat is het buffet. En tijd voor het ontbijt en lunchen in één keer, want we zijn nogal laat opgestaan. Dit is het casino van het Monte Carlo Hotel, waar je door moet wandelen elke keer. En hier zijn we in het shoppingcenter van Monte Carlo. Er zijn nog andere shoppingcenters in hotels die nog veel groter zijn, bijvoorbeeld. En dit is de Lazy River van ons hotel. Een van de vele zwembaden die je er trouwens vindt. En de monorail. Met die monorail kan je naar een ander hotel resort rijden, zodat je dat niet te voet moet doen. Altijd handig zoiets, hè? Ondertussen zitten we in de 99 cent store. Alles 99 cent. Ja, 99 cent in een serieuze supermarkt, hè. Het is geen klein winkeltje. Een van de vele malls in Las Vegas. Deze heeft het hardste afgezien van de crisis die ze hier afgelopen jaar hebben gehad. Het is voor ons wel al een jaar geleden dat we hier zijn geweest, dus vorig jaar was dit nog een vrij lege mall geworden. En ik ben eens benieuwd waar het nu zal zijn. Deze scooters kunnen dus huren, dat is op elke tijd en die rijden dus. Kijk.
We gaan vanavond eten in de Red Lobster visrestaurant. En vooral gespecialiseerd in kreeft. Want anders zouden ze het een andere naam gegeven hebben natuurlijk. We zijn nu in downtown Vegas en hier is het allemaal in een tijd begonnen. De eerste casino's en dergelijke zijn hier gestart. En dan is het in de loop der tijd opgeschoven naar de strip. Hier vind je nog de oudste casino's. Hier heb je ook Fremont Street, dus een volledig overdekte straat met s'avonds om de zoveel tijd een videoshow op het grootste scherm ter wereld beweren ze. Loopt over heel de straat in ieder geval. Dat was de Las Vegas vlog en ik heb er belachelijk weinig gefilmd. Schande is het gewoon, schande. Maar ja, ik zeg, dat was vorig jaar en toen was ik zo aan het proberen te vloggen, maar het lukte nog niet echt goed. Maar dat is allemaal veranderd. Ik beloof je zeker en vast, als we volgend jaar terug naar Las Vegas gaan, dan ga ik voor een tsunami aan beeldmateriaal zorgen van Las Vegas. Maar je hebt er toch al een stukje van kunnen proeven natuurlijk. Hè? Maar er is nog iets voor ik afsluit dat ik jullie wil laten zien en waar ik enorm dankbaar voor ben. Ik wil jullie enorm uit het diepste van mijn hart bedanken voor al de steun, alle toffe reacties en ook voor het abonneren. Echt waar. Voor alle dames, een dikke kus. Voor alle gasten, een fistbump. Want... Kom aan. Stel scherp. Kom aan. 521 abonnees. 500. Keigoed. Echt waar, kei tof. En ik weet, er zijn mensen die mij al gezegd hebben in de commentaren van jij verdient er veel meer. Weet je, ik bouw het graag rustig aan op. Gewoon stilletjes aan. En ik maak me er echt geen zorgen over. Zo simpel is dat. En ik apprecieer jullie steun, jullie toffe commentaren. Trouwens, vanaf nu ben ik ook een echte, maar dan ook een echte volwaardige YouTuber. Jawel. Want je bent pas een echte YouTuber wanneer je ook een hater hebt. Jawel. En het is een feit. Mijn eerste hater is er. Dikke merci aan degene die daar zijn tijd heeft ingestoken. Jawel. Zo, in ieder geval, vergeet niet te liken. Als je vragen hebt, opmerkingen, zet ze gerust beneden in de commentaar. Ik zal zo snel mogelijk proberen te antwoorden. Voor de rest, mocht je nog niet geabonneerd zijn, doe het dan. Klik op abonneren. Jawel. En verspreid IFTV. Ik apprecieer het enorm. Echt waar. En ik ga mijn best doen om nog meer leuke filmpjes te maken. We zijn nog niet klaar in Las Vegas. Volgende week gaan we naar EDC. Dat is een gigantisch groot dancefestival dat er elk jaar doorgaat. Grote concurrent eigenlijk van Tomorrowland. En dan ga ik ook vertellen waarom we naar daar gaan en niet naar Tomorrowland. Dat is allemaal voor volgende week. En nu zaterdag krijg je de unboxing van de doos die ik begin van het filmpje heb laten zien. Jawel, zaterdag. Dan ga ik het laten zien wat er in die doos zat. Echt waar. Je gaat het fantastisch vinden. Ja, maar ik kan nog niet verklappen wat. Bedankt voor het kijken. En ik zou zeggen, tot de volgende keer. EFTV, over and out. Bye.